Welcome, Leah's. Alright, Leah's. Tweede eerste week in augustus, Leah's. Leah's gefaciliteerd. Het is je verjaardag maand. Nou, Leah's, deze maand is over completion, perseverance, dus doorzetten voor morgen, miracle, vraag voor help van de universe en vanity. Now, Leo's, this energy van vanity have a frequency in de vierde week. Let me op, pas me op. Wat is gebeurd? Wat komt op je bord? Kies voor normality dan vanity. Now, problematic situatie, oplossing, bescherming. En mensen komen achter een problematic situatie. Dus met de ram lief boodschap mensen krijgen jullie een soort van jaloezie tegen de water zijn mensen, dat soort van situatie. Je recognize dat de ram had een heleboel geheim gehouden over geld, wat je bent in problemen gekomen, dat soort van situatie. Nieuwe liefde komt binnen en dat is wel goed. Sommige van jullie Leo kunnen recognize dat je bent zwanger voor een maag, oké? Dus mensen, jullie Leo's nou, kom achter en recognize the leugens en deceptiveness surrounding geld en een ram person. Dat een ram person was niet goed bezig en een ram person had heel veel geheimen houden over heel veel geld. En heb jij als Leo's in problemen terechtgekomen, oké? En dat komt op. Jullie Leo's gedraagt de zware van de waarheid over heel veel geld, omdat door een ram je bent in heel veel financiële problemen terechtgekomen. Heel veel van jullie Leo's en je man of vrouw zit in problemen financieel vanwege door een ram persoon en leugens en deceptiveness, wat een ram, je gebruikt de zware van de waarheid. Mensen nou recognize hoe zeer deceptive een scorpion of een visgrave of scorpion, maar this is a visman. Mensen recognize dat een visman is zeer jaloers en jullie Leo's komen daarachter dat een visman is zeer jaloers van jou, oké? Ken je ex-man of zo en nou recognize you. In de tweede huis heb je mee te maken met conflicts over geld. Jij en je partner is in zwaar conflicts over geld. Dat komt zo op in deze maand. Wees voorzichtig hierover, omdat mens komt achter jullie en je partner is in zwaar problemen. Nieuwe liefde komt binnen en heel veel van jullie kom achter dat je bent zwanger. En dit is positief, omdat heel veel van jullie Leo's had gehoopt voor een kind. Dat was een problematic situatie, een resolutie komt. En je komt achter dat je bent zwanger. Voor sommige van jullie, je gaat samenwonen met je partner, oké? Bescherming komt omdat mensen recognize that jullie Leo have create some sort of a chaos concerning a stenbock en zijn geld. And some sort of a bescherming komt voor deze stenbock omdat mensen nou recognize that jullie Leo's create some sort of a problematic situatie voor een stenbock en zijn geld. Dan, deze situatie is in de huis van de maag. Je succesvol overkomt een maag. Je succesvol overkomt een tweeling. Jullie recognize een situatie. Nou, voor sommige van jullie, als iemand is sick in your family, deze persoon gaat dood, oké? Het is een situatie waar, de energie van de ster en de dood, dat betekent dat iemand is nou aan het klaarmaken om over te gaan, oké? Deze persoon gaat het niet meer redden op deze persoon tijd is nou over, die wil in de geestelijke wereld, oké? Dus het is in het huis van de tweeling. Wees voorzichtig. Oké, dus mensen nou krijgen inzicht wat de weeskal heeft gedaan. Mensen nou recognize dat de weeskal was niet goed bezig. Mensen some sort of groot onderzoek op some sort of a contractual overeenkomst aan een weeskal
Sommige van jullie layers die gaat bekijken, some sort of a contract, je getrouwde contract en dat soort of situatie, omdat heel veel van jullie layers hebben some sort of a problematic situatie met overheidinstelling, heel veel problemen dat jullie layers krijgen, omdat jullie layers kunnen geld uit krijgen, some sort of a aanvragen en geld uit krijgen, problematic situatie met overheidinstelling voor jullie layers, oké? Some sort of a problematic situatie met u en een crave, je overkomt deze en je blijft trouwen naar jezelf layers, omdat je recognize dat deze crave heb je onder de bos gegooid en je recognize, ik moet voor mezelf opstaan, oké? Omdat je recognize dat de crave van uit het buitenland was niet goed bezig. Als Scorpion man heeft heel veel verdriet. Misschien je was getrouwd met deze Scorpion man. Misschien dat is je vader. Je vader heeft heel veel verdriet over wat is gebeurd. Deze Scorpion man nou recognize dat een beslissing wat hij of zij heeft gedaan in het verleden was niet goed. Heel veel informatie komt uit en mensen krijgen inzicht wat deze Scorpion man heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een crave vanuit het buitenland is een fraud. Dus mensen nou krijgen inzicht en recognize wat een crave, een buitenland crave heeft gedaan. En hoe een buitenland crave manipuleert de situatie en creëert heel veel chaos. En het is een situatie dat jullie, Leo's is all connected met deze crave. En some sort of a contractual overeenkomst dat jullie layers een crave, een tweeling hebben. Het wordt een onderzoek. Layers that is getrouwd en layers that have some sort of a connection met de crave, about along the crave, you recognize that deze person was niet goed bezig en creëer heel veel problemen. Heel veel van jullie dat hadden een affair, het komt uit. Als jullie layers hadden een affair met een weeskal, het komt boven water. Mensen krijgen inzicht en recognize dat jullie layers en een weeskal had some sort of a affair, okay? Dus de geheim dat Aram heeft gehouden is nou uit. Jullie Leo's vertel wat Aram heeft gedaan samen met een visman. Oké? Dus deze visman en deze Ram deed iets dat was niet van boven water. Heel veel van jullie, je vrouw of je partner wordt zwanger. Heel veel van jullie moet kinderbijslag even gaan betalen of kindergeld even gaan betalen aan je partner of je ex-partner. Heel veel van jullie wordt succesvol over een weeskal. Mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan. En nou een weeskal gedraagt heel veel problematische situatie. Omdat mensen is nou van opzicht en recognize wat een weeskal of some sort of a contractual overeenkomst heeft gebeurd. Heel veel van jullie layers overkomen een situatie, maar je bent verdriet. Je bent verdriet omdat je recognize dat een crave was niet goed bezig en een crave heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Heel veel van jullie layers is zo, het zegt, yo, waarom deze person heeft mij in deze problemen teruggebracht, oké? Dus layers, het is a good month, het is je verjaardag maand, de frequency, als je komt naar de derde week is wanneer alles uitbonden, zeg maar zo. Maar voor de rest, de 2 eerste weken, geniet daarvan en gebruik de eerste 2 weken om dingen te doen en spreek de waarheid, omdat je gaat nou recognize dat iemand heb je in groot financial problemen gebracht en de ram was niet eerlijk. Namaste.